Een groot carnavalsevenement wordt geschrapt. Het Ouwieverbal in Valkenburg gaat definitief niet door. De organisatie trekt de stekker eruit. Het Ouwieverbal trok jaarlijks duizenden bezoekers. We gaan naar Frank Monen in Valkenburg. Ja, Frank, waarom gaat dat bal nou niet door? Ja, wat je eigenlijk kunt zeggen, Achille, is dat dit evenement slachtoffer is geworden van haar eigen succes. Het werd groter en groter de afgelopen jaren. Een traditie trouwens van meer dan 50 jaar. Maar in 2008 besloot de gemeente er al een aparte organisatie op te zetten, omdat het steeds drukker werd op het Walramplein. Vorig jaar liep het zelfs een beetje uit de hand. Het werd chaotisch, de grote straat moest worden afgesloten. Het werd dus ook steeds onbeheersbaarder. En de veiligheidseisen, zo zei de gemeente, die moeten echt omhoog om dit evenement nog beheersbaar te houden. Ja, en nu heeft de organisatie besloten dat aan die eisen niet kan worden voldaan. En daarom gaat het Ouwieverbal dus voor de eerste keer in tientallen jaren niet door. Ja, een beetje ten onder aan het eigen succes zou je kunnen zeggen. Maar ja, wat gebeurt er nu op die donderdag voor carnaval in Valkenburg? Ja, kijk, het is toch een beetje traditioneel het begin van carnaval. Het grootste evenement van Limburg wellicht wel. Ja, en er komen heel veel carnavalsvierders en jongeren op af. Dus het wordt zeer druk. Dat zegt ook de gemeente, in de straatjes van Valkenburg, maar ook in de kroegen. Dus de gemeente wil dat toch op de een of andere manier in goede banen leiden. Maar hoe ze dat gaan doen, dat moet de komende weken duidelijk worden. Dankjewel, Frank Monen vanuit Valkenburg.